Duiven. Uit Duiven? Duiven, ja. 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 Dat is een eindje Ja, verderop. Ja, klopt. Wanneer bent u vertrokken dan? Vanmorgen, ja, mijn, Ja, ouders, maar- mijn ouders liggen hier begraven en een broer en mijn man die liggen hier begraven. Maar heeft u een verleden in Bergen dan? Mijn moeder, zeg maar, die komt uit Limburg, zodoende. Ah, Ja. ik hoor nog wel een zachte G Ja, ergens. klopt. Ja. Maar en waarom? Want u bent al, hoe lang bent u al weg dan uit? Uit Limburg, daar was ik nog een meisje van een jaar of 4, 5. Ja, Goh, ja. lang- Maasbraak hebben gewoond en al die dingen nog meer. in Maasbracht. Ja, Maasbraak, ja. Toevallig iets met de binnenvaartschepen te maken? Nee, of we zo? zaten vroeg op de kermis. Mijn Ah. ouders waren kermisexploitant, ja. Oh, dus u bent van hot naar haar Ja, gegaan. ja. Een zwervend bestaan. Ja, klopt. Ja. Wat voor attracties hadden uw ouders? Draaimolen, suikerspinklokken, wijzerspel, die dingen allemaal. Ja. En u liep als kleine dreumes Ja, al ja. tussen de attracties Ja, rond. Ja, Hoe was dat? heel fijn. Ja. Waarom was dat fijn? Omdat je overal kwam, zeg maar. Ja. Dat is gewoon zo. Hoe ging dat dan met Je kwam heel Nederland door, laat ik het zo zeggen. En school? Er was een rijdende school, zeg maar. Op grote plaatsen kwam die, dan moest je naar school. Ja. Oh, was dat ook leuk? Ja, natuurlijk. Ja. Nou, ik zal u zeggen, we hebben een tijdje geleden, Ja. hebben we die reizende school, Ja. die door heel Nederland Ja. en zelfs het buitenland gaat, Ja. hebben we nog in dit programma Oh, gehad. oh, leuk. Die was toen toevallig ook bij Ja. kermismensen. Ach, Dat was zo leuk. ja, ja. Want die hadden een klein klasje van 3. Ja. Dus je krijgt veel aandacht. Ja. Ja. Zeker. Hey, maar vertel nog één keer, wie ligt uw ouders? Mijn ouders, Een broer? Ja, een broer en mijn man liggen hier. En die hebben allemaal hier in de buurt gewoond? Ja. Nee, Duiven, zeg maar. En mijn moeder is in Limburg, hè. Vroeger hebben wij daar gewoond en die wou terug naar Limburg. Die zei altijd Limburgse grond. En ze is uiteindelijk ook teruggegaan? Ja, hier, ze liggen hier begraven. Ja. En uw broer ook? Ja, mijn broer ligt ook hier begraven, ja. Maar dit is dit is toch een vrij aparte begraafplaats, toch? Ja. Als ik ja. zie dat je hier echt mooi in de natuur... Ja, ze hielden ook van natuur, hè. Zodoende. Ja. Vind ik wel opmerkelijk, want Ja. uw ouders zijn altijd Ja. op de kermis Ja, geweest. ja. Die hadden geen tijd voor een tuintje, ze hadden geen tuintje. Maar Ja, we hadden wel, zeg maar, een vaste staanplaats, zeg Echt waar? maar. En we gingen steeds op en neer, laat ik het zo zeggen, hè. Ja. Oké. Ja. Dus er was wel altijd Ja. een soort van... Ja. Want hoe ging dat dan in de winter? In de winter waren we gewoon altijd thuis. Ja, we spullen klaarmaken. Dat moest. Ja. Wat bent u later geworden? Ik, huisvrouw. Huisvrouw? Ja. Dat is ook Ja. een beroep. Ja. En geen onbelangrijk beroep. Nee. Hè? Toen kwam er een einde aan Ja, het reizend bestaan. Ja, de kermis werden ook slecht, hè. De parken kwamen, die dingen allemaal, hè. Zodoende. Heeft u het Zijn we nooit gestopt. gemist? In het begin wel, maar later niet meer, hè. In het begin wel. Later wen je eraan. Zelf ook kinderen? Ja, 2 dochters. Ja, Oké. ook kleinkinderen. Maar u gaat behoorlijk uitpakken. Ja. Maar ik vind het wel heel slim. Ja. Want u zult hier niet elke week komen. Nee. Dus u Klopt. heeft gekozen voor Ja, iets kunst. blijvends. Ja, Dan hoeft u het in elk geval geen water te geven. daarom. Want we moeten steeds op en neer, dat is een beetje te ver. Hè? Hoe lang zijn uw ouders er niet meer? Johanna, hoe lang is dat geleden voor papa en mama? Ongeveer. 17 jaar? 17 jaar. 17 jaar. Ja. Maar toch niet tegelijkertijd? Nee. Eerst mijn broer, 8 maanden daarna mijn moeder. En 3 jaar na mijn moeder, mijn vader. En bekend 3 jaar, 2 jaar toen mijn man. Allemaal achter elkaar. Jeetje. Ja. En 2 jaar later een zuster van me, die ligt in Arnhem begraven. Nou, u heeft het wel voor de kiezer gehad. Ja. Ziekte? Ja. Allemaal kanker. En mijn man die had een hartafwijking. Maar uw broer is dan ook veel te vroeg gegaan. Ja, die was 44 jaar toen hij stierf. Mijn man 48, dat is al 11 jaar geleden bijna. Ja.
Ja, allemaal Jeetje. heel jong. Ja, een zuster van me 60, net 60 jaar. Allemaal heel jong. Hoe bent u daar doorheen gekomen door die periode? Familie, hè, zeg maar. Ja? Ja, ja. Veel steun aan mijn zuster. Ja, en mijn tante zeggen. Ja, die hebben me echt goed op weg geholpen. Mooi. Ja. Ja. Als u uw leven op dit moment een cijfer zou mogen geven, tussen 0 en 10. Een 10. Serieus? Ja, ja. Nou, ja. Ja. dat horen we graag. Ja, ja. Ja. Omdat u fijne mensen om u heen heeft? Ja, ja. Familie, hè. Zonder familie ben je niks. Nee, dat is ook zo, hè. Die staan altijd voor je klaar. Hoe groot was het gezin vroeger bij jullie? Bij ons, wij hadden officieel 4 kinderen. 1 jongen en 3 meiden. Oké. Ja. Had die Ja. jongen het moeilijk? Nee, nee, Die nee, nee. broer nee, van nee. je? Nee, wij hadden het juist moeilijk. Serieus? Ja, Ja? ja, ja. Want? Dat was een boefie, hoor, voor Ja? ons. Ja? Maar pap en mam die stonden dan overdag op de kermis, die moesten werken. Ja. Dat was denk ik stevig aanpoten om een Ja, boterham ja, te verdienen. Ja, En moesten jullie dan ook een beetje op het boefje letten? Nee, het boefie was ouder dan wij. Oh, dat was de Boefie oudste? Nee, mijn zuster was de oudste. Boefie past er op ons. Ja, en mijn oké. zuster. Ja. Ah, dus het was een boefje, Ja, maar ja. het was ook Ja, een een goede jongen. plaaggeestje. Ja, wel echt een lief jong, maar een plaaggeest. Wat hadden wij opgeruimd hadden, zeg maar. Dan ging die eieren bakken, die dingen allemaal. Hè. Want dan wij dat niet tegen konden. Ja, Nou wou oh, de ja. rommel schoonhouden. Hij was altijd, zeg maar, aan de bak, die dingen, brood te maken. Altijd rommel maken, die dingen. Maar hij kon het wel. Ja, natuurlijk. Ja, Hij kon tenminste een ei bakken. ja. Dat wel, ja. Is er nog familie van u die op de kermis staat? Ja, de familie Eikelenboom. Ja. En Piet Welsing, Karen Welsing. Ja. En wat hebben die voor attracties? Even kijken, schiettenten, draaimolens en al die dingen nog meer. Ja. Ja, die hebben van alles nog wat. Ja. Maar het leven van kermismensen is alleen maar zwaarder geworden. Ja, klopt. Ja. Want toen we bij die kermisschool waren, toen spraken we ook met mensen die op de kermis staan. En die zeiden van, steeds meer gemeentes nemen het Ja, over. ja, En ja. dan wordt het heel lastig Ja, de om... parken is hartstikke duur. Ja. Dat is niet meer normaal. De mensen die gaan niet meer uit de kosten komen. En die parken die doen ook concurreren. Dat is gewoon zo. Sinds er die parken gekomen zijn die kermis-exploitanten toch achteruit gegaan, vind ik. Ja. Dat is gewoon zo. Wat denkt u dat de toekomst van de kermis is? Heel moeilijk, denk ik. Ja. Vooral die parken, hè. Is er één bedragje waar je betaalt. En die mensen moeten zelf heel veel pachten en heel duur. Die mensen komen niet uit de kosten. Dat is gewoon zo. Ja, Toch, zoals we hier in Limburg zeggen, Ja. eeuwig zund. ja, ja, is ook zo. Ja. Heeft u vroeger wel nog Limburgs gesproken? Nee. Nee? Nee, nee. Thuis werd er gewoon... Gewoon zo dat ik praat, zeg maar. Oké. Ja. Hey, en uw ouders, hoe hebben die elkaar leren kennen? Dat weet ik niet. Echt dat weet niet? ik echt niet. Nee. Weet u dat Nee, echt nee, niet? Nee, dat weet ik echt niet. Goh, wat Nee. jammer. Ja, Maar zou het kunnen dat dat op de kermis was? dat weet ik echt niet. Het kan best zijn dat ze elkaar tegengekomen. Dus het kwam vroeger overal, hè, de racen. Ja, dat is gewoon zo. Goh. Ja. En uw man Zaliger, Ja, hoe heeft u die ontmoet? ik, Ja? die kon ik al van kleins af aan, zeg maar. Ah, Ja. want hij was een... Hij woonde er in een woonwagen. Hij kwam gewoon van een woonwagenkamp. En toch trek je dan, zeg maar, ga je op stap en dan komen die gasten tegen. Zo gaat dat, hè. Oké. En Ja. hij werkte ook wel eens op de kermis of zo, met opbouwen, afbreken? Nee, die hebt gewoon gewerkt, zeg maar. Oké. Die deed gewoon werken, ja. Ja. Goh, dus jullie waren allebei reizend. Ja. En Ja. hoe ging dat Hoe tussen bedoel jullie twee, die Heel goed. kennismaking? Heel nee, goed. maar die eerste kennismaking. je? Heel goed. Ja, Ja. wie nam het eerste initiatief? Mijn man. Ja? ja. En hoe deed hij dat? Hoe heeft hij uw hart gewonnen? Om bij ons over de vloeren te komen, die dingen, zeg maar. Ja, Oké. ja. En dan groei je toch langzaam naar elkaar toe, hè. Zo gaat dat. Ja. En hoe lang zijn jullie samen geweest? Even kijken, 28 of 29 jaar zoiets. Ja. Goh. Ja. Is het nog steeds voor u een dingetje om hier op bezoek te gaan? Nee, ik ben altijd blij dat ik erheen kan, laat ik het zo zeggen. Ja. Het is geen drempel die u Nee, over moet? nee.
Veel fijne gedachten, Ja. mooie Ja. herinneringen. Ja. Dat is ook zo. Dus Ja. zolang het gaat, Ja. komt u naar Bergen. Ja. Mooi. Ik vond het leuk om u Ja. even te ontmoeten. Ja. Ze zeggen, Hartelijk gedaan. dank. Ja. Hoe lang is het rijden naar Duiven? 1,5 uur dacht ik, hè? Ja, Nou, goede reis terug. dankjewel.